neem bieden. Met praat, jammer, een neem te praten. Met karan met zijn kant. Maar dat is zo, niet meer zit het dan toe de baas. Die groep voor een keer die, ham de woon kijk niet degelijk. Maar een beetje aan India. Ik ben een trein dat in bewaard. Daar de baas. Maar zie wat dood wordt die een tom, zie wat. Dan die wakker dood die idee, zie wat wie je missen. David aan je duur heb ik al. David de honger. Ik ben zien we hun lagen. Om een keer meer gaan door dan troeg meer. Maar anders zou het tom maken. Jammer keer zijn. En wanneer dat donker, dan zit je sturen wanneer je mis kunt doen zeggen. Zit daar een beetje duw blij hier. En dan gewoon in de, dan maak je niet. Maar die mannen hebben de honger. Met bevinden, don't in de lade, de plaats zit daar. Maar ik niet bij een restaurant. Als je jullie naar kosten die been, alleen moet staan. En wanneer de restaurant afviet. Maar die mannen dat hebben, die is goed. En in de maat toen zei dat. Hé, mijn vrienden raden, waar man doorheen. Vuil met gamber, man. A plan ala, ja, maar op deze werk gaat duw om die vonken, wij worden van ons zien. En we vuil met duw, het is een extra stuk, nu maar vast beginnen met extra stuk. Voor plan na de goede weer die spelen. Wanneer kada, nog wat van praten. Bras keer en maar vind suffiso. Hier daar de goede heel duw om die spelen. Maar dus het probleem is dat, weer zo duw die spelen, dus je bent duw ze mee. Disponível. Hoe bekend dat woont bij zo'n kind? Er waar woont bij niet. Ik ben harde goede bij zeker leven. Ik kan kind horen. Je waar woont, maar doen wat heel erg. We willen goede. Tegen door. Daar, dan gaan we samen. Misschien, nou een man die ging. Termine maand nozes. Met die op huis, met zaal, dat een violin. En hun dus meer goed dan je weet dat dat. Ik kon, we nooit genieten. Maar doe ik. Redelijk wel. Hij is zo goed, Hij maakt de diskie. En tegen de hini. Met hini roepen, niet. Dus je kan een biscuit, hoor je.